Hey jongens, daar ben ik weer met een andere episode van coconut rice of kokosrijst die we gaan maken. Eerst, ik wil jullie bedanken voor jullie opmerkingen, voor jullie kritiek, voor jullie likes. En voordat we beginnen, eerst één ding. Nummer 1 van alle kritiek eigenlijk die ik heb is van, ja, je bent te serieus. Dus ik realiseerde me eigenlijk van, oké, dus eigenlijk vinden jullie me in het echt veel grappiger dan als ik hier sta te koken. Maar zoals ik heb geleerd in mijn tienerjaren tijdens scheikunde, als je in het lab bent, moet je niet te veel grapjes maken, moet je wel even serieus zijn. Dus de grapjes maken, dat laat ik even tot als wij bij elkaar zijn. En nu gaan we even serieus aan de slag. Oké, coconutrijst. Ik heb 2 kopjes rijst genomen. En de verhouding is, ieder kopje rijst neem je 1,5 kopje water. Dus dat zijn de verhoudingen. Wat gaat er vervolgens in? Er gaat in laurierblad, cardamom, kaneel, sterrenijs, kurkuma, saffraan en kruidnagel. En dan doen we later voor de garnering doen we er de cashews bij. En dan gaat natuurlijk kokosmelk erbij. En je moet wel opletten als je kokosmelk gaat gebruiken dat het niet de hele dikke kokosmelk is. Dus als je naar je tropische shop of je Albert Heijn of je Dirk gaat, moet je wel kijken dat je een beetje de lichtere soort kokosmelk heeft. Anders wordt die te gecondenseerd en dan kan de rijst niet lekker koken. Hè? Want je wil dat de rijst natuurlijk lekker fluffy is, lekker de granen uit elkaar. En wat dit recept eigenlijk zo speciaal maakt, dat is een familierecept van mijn vrouw, of eigenlijk van mijn schoonmoeder, die ons helaas is te ontvallen. En die was heel beroemd hierop. Als mensen op bezoek kwamen of familie van ver, dan vroegen ze altijd van, joh, Antie, maak even het kokosrijst voor ons. En dan maakten ze dat. En dan maakten ze, je kan het eten met elke curry. Je kan het eten met butter chicken. Je kan het eten met meatball curry. Je kan het eten met mutton curry. Dus dit is een heel bijzonder recept die we met jullie gaan delen. Alright? Oké, het vuur is aan. De pan wordt een beetje heet. Ik ga er nu wat olie bij doen. En een beetje ghee. En als je weet hoe je ghee moet maken, dan moet je even kijken naar een van onze vorige afleveringen. De olie is heet en nu gaan we gewoon alles erin gooien. Hoppa. Ik heb het even gewassen en dan even uitgelekt. En nu doe ik de rijst erbij. Oké, zoals je kan zien is dit een long grain, een lange graan basmati rijst. We zeiden al, 1 kopje rijst, 1,5 kopje water. Nou, nu bedoel ik met water gewoon liquid, ik bedoel vloeistof. Dus wat wij gaan doen, 2 kopjes rijst, heb je 3 kopjes vloeistof nodig. Dus er gaat 1 kopje kokosmelk in en dan 2 kopjes water. Het enige wat ons nog staat te wachten is even op smaak brengen met zout. En dan laten we hem even voor 15 minuten gaar koken. Even piepen tussendoor. Kijken hoe ver we zijn met de rijst. Oh, kijk. Hij ziet er is bijna klaar. Er is nog een beetje vocht over. Maar ja, het kan even nog 2 minuten duren en dan is hij helemaal klaar. 2 minuten verder. En even nu kijken. Ja, de rijst is klaar. We gaan even de cashews erbij doen. Een beetje voorzichtig dingen. En dan ga ik hem nu overscheppen. Hier hebben we onze kokosrijst. En dit is veganistisch. En je kan het met elke type curry kan je eten. Doe er je voordeel mee, maak het thuis klaar en enjoy it.